Welkom. Vissen. Maart 2021. De weg van de ziel. Deze legging is een legging voor leiding. De eerste kaart staat voor de huidige situatie. De tweede kaart staat voor acties die ondernomen kunnen worden. En de derde kaart staat voor de uitkomst. De eerste kaart, kaart 41, de weg van de ziel. Deze kaart laat zien hoe het hart zich volledig heeft geopend. Jouw wil en de goddelijke wil gaan in elkaar over. Dit is de volgende stap op je reis naar een hoger bewustzijn. Hier werk je volledig vanuit een plek van liefde. Vertrouw elke stap waar je toe geleid wordt, ook al begrijp je het niet altijd meteen. Er kunnen momenten zijn dat je wordt overweldigd door alles wat je wordt gegeven. Je vaart volledig mee met de stroom van intuïtieve guidance, creatieve ideeën en ondernemingen. Je zult misschien een mengeling ervaren van fysieke en emotionele gebeurtenissen. Maar weet dan dat dit een natuurlijk onderdeel is van het proces. De tweede kaart. Kaart 42. Elfen. Hier word je gevraagd uit te kijken voor situaties waar je in vuur en vlam staat. Vergeet niet, elke ervaring die je hebt is onderdeel van je leerproces. Als je jezelf in een ongemakkelijke situatie bevindt, doe dan je best in het hier en nu te blijven. Wees bedachtzaam en laat jezelf niet in oude patronen terugvallen. Als je trouw blijft aan wie je nu bent, zul je zien dat de situatie zich heel gemakkelijk oplost. De elfen zullen je de magie leren om in het hier en nu te blijven en in contact met je hart. De derde kaart, kaart 14, voetstappen. Je hebt de juiste intentie om goed te doen in deze wereld en een duurzaam en positief effect te hebben op onze planeet. Dit is een onderdeel van het goddelijke plan dat je voor jezelf ontwierp voordat je hier kwam. De innerlijke aspiraties die je voelt en de bijbehorende dagdromen zijn de fluisteringen van je ziel, de roep naar je bestemming. Dit is allemaal deel van jouw weg. Het is nu tijd om de noodzakelijke stappen te zetten om deze droom te realiseren. De weg van de ziel. Vissen. Maart 2021.